Kijk jij ook naar de wedstrijden van het WK? Dan is deze video perfect voor jou. Vandaag leer je handige Nederlandse zinnen die je kan zeggen tijdens een voetbalwedstrijd. Luister goed, herhaal hardop en probeer de zinnen straks zelf te gebruiken. Ben je klaar? Daar gaan we! Wanneer begint de wedstrijd? Wanneer begint de wedstrijd? Tegen welk land spelen we vandaag? Tegen welk land spelen we vandaag? Voor welk team ben jij? Voor welk team ben jij? Ik ben voor België. Ik ben voor België. Wie is jouw favoriete speler? Wie is jouw favoriete speler? Mijn favoriete speler is de doelman. Mijn favoriete speler is de doelman. Waar kunnen we de wedstrijd kijken? Waar kunnen we de wedstrijd kijken? Zullen we samen naar de wedstrijd kijken? Zullen we samen naar de wedstrijd kijken? Heb je zin in de wedstrijd? Heb je zin in de wedstrijd? Ik denk dat België gaat winnen. Ik denk dat België gaat winnen. Ik denk dat we met 2-1 gaan winnen. Ik denk dat we met 2-1 gaan winnen. De wedstrijd is net begonnen. De wedstrijd is net begonnen. De tegenstander speelt erg snel. De tegenstander speelt erg snel. Dat was een geweldige pas. Dat was een geweldige pas. Wat een prachtig doelpunt. Wat een prachtig doelpunt. Wie heeft het doelpunt gemaakt? Wie heeft het doelpunt gemaakt? De spits heeft gescoord. De spits heeft gescoord. Staan we voor of achter? Staan we voor of achter? Het staat 1-0 voor ons. Het staat 1-0 voor ons. Het staat nog altijd gelijk. Het staat nog altijd gelijk. Wat een geweldige redding van de keeper. Wat een geweldige redding van de keeper. Het is een hoekschop voor ons. Het is een hoekschop voor ons. Waarom fluit de scheidsrechter? Waarom fluit de scheidsrechter? Dat was duidelijk een overtreding. Dat was duidelijk een overtreding. Krijgt hij een gele kaart?
Krijgt hij een gele kaart? De speler krijgt een rode kaart. De speler krijgt een rode kaart. Volgens mij stond hij buitenspel. Volgens mij stond hij buitenspel. Is dat een penalty? Is dat een penalty? Wie gaat de penalty nemen? Wie gaat de penalty nemen? De bal gaat net naast. De bal gaat net naast. Hoeveel minuten zijn er nog? Hoeveel minuten zijn er nog? Het is bijna rust. Het is bijna rust. Wat vond je van de eerste helft? Wat vond je van de eerste helft? De tweede helft begint nu. De tweede helft begint nu. We moeten beter verdedigen. We moeten beter verdedigen. Onze ploeg valt goed aan. Onze ploeg valt goed aan. Er komt een nieuwe speler op het veld. Er komt een nieuwe speler op het veld. De trainer gaat die speler moeten wisselen. De trainer gaat die speler moeten wisselen. De wedstrijd is afgelopen. De wedstrijd is afgelopen. Wat een spannende wedstrijd. Wat een spannende wedstrijd. Jammer, we hebben verloren. Jammer, we hebben verloren. We hebben gewonnen. We hebben gewonnen. Nu is het aan jou om te scoren. Welke zin ga je gebruiken op de volgende voetbalwedstrijd? Laat het weten in de reacties en tot de volgende.